Je gaat me komen halen, kom bij me halen. Ik wacht op je, kom. Ik kan spreken. Maar zie je film is met de artiesten donker aan de snijden. Let het kans. Met zo'n cocktail bij Sappie. Lekkere cocktails daar, kijk daar. Hey, Sappie. Lekkere Sappie. Lekker. Waar is die nou? Sappie. Ik moet eerst zitten. Maar nee, gaat niet op me wachten. Mensen doen nog met die van ons aan akwaku. Zeg dat kwaku wie nog akwaku. Zeg dat akwaku. Mensen hebben dat nog feestje binnen. Fauzi de jongeren lopen aan de camera. En dan moet ze nog binnen voor veel akwaku. Security kom. Maar ik was op security. Want jij niet wat je moet. Als je niet meer wordt. Minder voor. Wil je het helemaal? Ik kon nog niet klappen met het tak. Mevrouw, u mag ook brokken. Milet die maar zijn jamie hebben. Mevrouw, dat is sport, ik kan niet doen. Mensen die maar zeggen, ik wil tussen mijn mensen komen. Alles maar hoor me. Hallo mensen. Alles is niet daar. Adres kunnen. Hey mensen, we hebben. Vida kan biwa wasata. Biwa wasata. Biwa wasata. Dia fanya mi gol. Dia fanya mi gol. Nessa biblioteca
Nederlands-Surinaams. Zijn er Nederlanders hier? Nederlanders, kom op, kom op. Zijn er Nederlanders hier? De kamer hier. Oké, zijn er Antillianen hier? Wat? Zijn er Antillianen hier? Ini suara orang kita tahu cek berani. Say